RTV Scheldemond is vandaag in Oostburg. En we vragen de mensen die we tegenkomen: kijkt u wel eens RTV Scheldemond niet via 111 op digitale televisie van Delta, maar via Facebook of YouTube online? Mevrouw, wij zijn van RTV Scheldemond. Kent u dat? Ja, dat ken ik wel. Dat ken ik zeker. Ik kijk wel eens op televisie daar wel eens naar. Wist u dat we ook online zijn te zien op YouTube en op Facebook? Nee, heb ik nooit bij stilgestaan of wat dan ook van. Maar ik ga het eens een keertje bekijken. Kijkt u ook wel eens andere televisie of films online? Heel weinig, wel eens met mijn kleindochter, want die heeft dan Netflix of Disney. En daar wil ik nog wel eens met haar en mijn kleinzoon wel eens naar kijken. Maar eigenlijk zelf nooit. Alleen maar via de televisie. Mevrouw, wij zijn van RTV Scheldemond. Kent u dat? Nee, in principe niet. Kijkt u wel eens online naar televisie of films? Ja, zeker. En woont u in Oostburg? Nee, Mag ik vragen waar u woont? in Hulst. Oh, daar kom ik ook te wonen, maar dat terzijde. Wist u dat u RTV Scheldemond ook online kan kijken op YouTube of Facebook? Denk het wel. Nou, dan kan u zelf terugzien vanaf woensdag 6 uur. Oké, is goed. 111 op televisie, Delta, digitaal. En RTV Scheldemond op Facebook en YouTube. Is goed, ga ik dat opzoeken. Kent u RTV Scheldemond? Jawel. Ja? Kijkt u daar wel eens naar op kanaal 111? Zelf niet, nee. Wist u dat u ook online kan kijken via YouTube en via Facebook kunt u uzelf na vandaag terugzien? Nou, dat zal ik dan op kijken een keer eigenlijk, ja. Daar zal ik dan mijn best voor doen, ja. Ten slotte, wat doet u in Oostburg behalve gezellig met elkaar op het terras zitten? Nou, winkelen. Winkelen, nee. Bij Albert Heijn. En waar woont u als ik vragen mag? In België, in Sint-Margrieten. Ja, over de grens. Van harte welkom. Ja, Oh, dankjewel. Dankjewel. Kent u RTV Scheldemond? Nee, helaas. Wij zijn ook online te kijken op YouTube en op Facebook. Kijkt u wel eens online naar films of televisie? Zelden, eerlijk gezegd. Ik ben hier een hele slechte in. Ik ben heel slecht met media dingen. Ik ben nog heel conservatief. Nou, vandaag kunt u uzelf terugzien op YouTube en Facebook RTV Scheldemond. En als u hier bent op kanaal 111 van Delta Digitale Televisie. Ik zal er naar kijken. Prima. Ten slotte, waar komt u vandaan? Uit Eindhoven. Bent u op vakantie? Ik ben op vakantie hier in Groede. Op camping Woordhoeven. Kennen Sie RTV Scheldemond? Nein, Gucken Sie mal Televisie oder Films online auf Internet? Internet und Televisie. Dan kunnen Sie... Omroep Nederland. Dankeschön. Und wo sind Sie from? Ich wohne jetzt hier. Ich bin von Aachen, Deutschland. Mevrouw, mag ik u wat vragen? Dat mag u zeker. Kent u RTV Scheldemond, de lokale televisie? Die kennen we. Ja. En kijkt u daar wel eens naar? Soms. Kijkt u ook wel eens online via YouTube of Facebook? Nee, dat nooit. Maar dan kunt u uzelf na vanavond terugzien, niet alleen op 111 RTV Scheldemond Delta Digitaal, maar ook op Facebook en YouTube. Oké, ik zal kijken dan. Ten slotte, waar woont u als ik vragen mag? In Bergen op Zoom. Bent u lekker op vakantie? Ja, wij hebben hier een vakantiehuisje. In Katzand. Katzandbad? Ja. Dank u wel, mevrouw. Oké. Kent u RTV Scheldemond? Nee, ken ik niet. Ik kom ook helemaal niet uit de buurt. Het is op 111 digitale televisie, maar u kunt uzelf na vanavond terugzien op Facebook en YouTube. Ga ik gelijk proberen.
Kijkt u wel eens andere tv of films op internet? Nee, eigenlijk alleen Netflix. En voor de rest, ja, lokale tv bij ons, RTV Utrecht. Dus u woont hier niet, dan bent u waarschijnlijk op vakantie in ons prachtige gemeente. Klopt, ja. Ik zit in het hotel hier in Sluis. We zijn nu een rondrit aan het maken op de fiets. Een hele mooie omgeving. Ik kan het iedereen aanraden. Hartelijk dank. Oké. Graag gedaan. Ik vind Scheldemond vind ik, heel goed en die hebben soms hele goede programma's. En kijkt u RTV Scheldemond op 111 digitale televisie of kijkt u wel eens online via Facebook of YouTube? Nee, via de televisie. Via de televisie kijk ik Scheldemond. En heeft u ook de filmpje gezien over dat de terrassen weer open waren? Ja, dat heb ik gezien, ja. Ja, dat heb ik gezien. En wat vond u van dat filmpje? Ja, wat moet ik ervan zeggen? Ik vind dat het is nou wel weer al versoepeld, maar ja, ik weet niet wat ik ervan zeggen moet dan ze nou alweer open gegaan zijn. Ik vind het eigenlijk nog een beetje te vroeg. Ik vind het eigenlijk nog een beetje te vroeg dat ze open gegaan zijn, want je weet nooit of die corona, of die cijfers weer naar boven gaan. En dat vind ik er wel van, maar ik vind het wel fijn voor de mensen dan ze weer open zijn en dan ze wat kunnen gaan drinken. Dat wel. RTV Scheldemond was vandaag in Oostburg en we vroegen de mensen die we tegenkwamen: kijkt u wel eens online via YouTube of Facebook naar RTV Scheldemond? Of kijkt u alleen op kanaal 111 van digitale televisie van Delta? Het antwoord was dat veel mensen RTV Scheldemond kennen, maar niet iedereen. En dat sommige mensen ook via internet op Facebook en YouTube kijken.